De eerste open deurdag van het gewestelijk brandweerkorps van Heist is een groot succes geworden. Een kleine 1000 bezoekers zorgde voor een constante belangstelling voor het uitgestalde brandweer- en ambulancemateriaal. Vooral de concrete demonstraties van de manier waarop het korps, met als pil brandweerman ambulancier Jos Verhagen en zijn vrouw Malvine, te werk gaat, kende grote belangstelling. De grote attractie was echter ongetwijfeld de oude handwaterpomp van rond de eeuwwisseling, waarop liefst 3 gemeentebesturen aanspraak mogen maken. Jos Verhagen is er inderdaad in geslaagd dit merkwaardig spul terug op te tuigen. Gemonteerd op een stootkar blijkt het nog te werken ook. Verheugend was het groot aantal jeugdige belangstellenden. De fotostand gaf hen de gelegenheid kennis te maken met bekende en minder bekende facetten van het brandweerkorps. In de eigengemaakte kantine, een van de vele initiatieven van Jos en Malvin, konden de toeschouwers tenslotte zelf hun eigen binnenbrandjes blussen.